Eigenlijk zijn bloedzuigers hele relaxed parasieten. Hele relaxte parasieten. Ja, op zich wel. Ja. Als je een parasiet moet hebben, dan maar een bloedzuiger. Ja, dan maar een bloedzuiger in dit geval. Ja. We zijn vandaag op zoek naar bloedzuigers. Specifiek de schildpadbloedzuiger. Die heb ik hier op mijn hand. Hij is heel klein. Dit is een van de 2 soorten die af en toe op mensen parasiteert. Maar heeft niet zo heel veel zin in mij vandaag. Ik was bezig met waterkeveronderzoek en ik zag opeens bloed in mijn voet. Ik dacht, wat is er nou? Zat er een bloedzuiger te zuigen? En toen dacht ik heb een nieuwe plek voor medicinale bloedzuiger. Want dat zou dan de enige zijn die dat deed. En toen bleek het een schildpadbloedzuiger te zijn. En vandaag gaan we hem weer zoeken. Hè? We zijn in Groningen in de Lettemer. Dit zijn de Lettelberterpetten. En hier heb ik afgelopen voorjaar voor het eerst de schildpadbloedzuiger aangetroffen. En hopelijk kunnen we hem nu weer vinden, want ik heb er een aantal nodig voor verder onderzoek. Schep hem maar. Hoe groot zijn ze? Waar moet het ik een verschilt beetje rekening mee houden? De echte kleintjes dat kan gaan over een aantal millimeter. Maar de grote kan toch wel, nou als ze uitgestrekt zijn, zeker wel 5 centimeter zijn. Dus op zoiets hopen we natuurlijk. Lekker opvallend. Ja. Maar ze kunnen zich ook op een hele geinige manier een beetje oprollen. Het zijn vrij brede, platte bloedzuigers. Okay. Hier is een bloedzuiger. Oh. Maar dit is een andere soort. Die is wat roder, hè? Ja, deze is wat roder en is een stukje ronder. Ja, hoeveel soorten bloedzuigers hebben we ongeveer in Nederland? Volgens mij gaat het rondom een stuk of 30 soorten of zoiets. En de meeste daarvan, die gaan dus sowieso niet op mensen. Maar eten bijvoorbeeld van plantenmateriaal. Of van planten het sap. Of ze zitten op vissen. En je hebt ook de eendenbloedzuiger, die zit in de bek van eenden. Daar zie ik er nog eentje. Ja, grappig hè, die leek er even op. Ja. We gaan nog weer even een schep doen. We kunnen nog 30 scheppen doen voordat het lukt hoor. Of we hebben er straks gewoon een paar. Dan kan ik je vandaag wel een uitdaging geven. Ze kunnen heel plat zijn. Wordt echt door stukjes blad de hele tijd voor de gek gehouden. Dan denk ik, oh er zit er eentje en dan is het niet zo. Come on! Mensen, kijk eens even met mij mee. Nee, Rick. Hey, dit is top. Je hebt hem. Het is geen groot exemplaar, maar het is er één. Kenmerkend, je ziet een hele platte bloedzuiger hier. Ja, dat is top. Je laat hem nu op je vingers lopen, maar hij bijt zichzelf nog niet direct vast. Nee, hè? nou lijkt mij eerlijk gezegd ook dat een schildpadbloedzuiger van dit formaat misschien ook alleen maar op je kan parasiteren als hij een wondje vindt of iets dergelijks. Dus dat hij niet zelf de huid open kan krijgen. Dan zijn die tandjes nog te klein. Ja, deze is wel echt kleiner dan degene die bij mij hebben lopen zuigen. En ze bewegen zo leuk, hè? Ja. Ja, terwijl ik me wel kan voorstellen dat heel veel mensen dit ontzettend vies vinden. En nu zelfs een beetje bang worden van zo'n schildpadbloedzuiger. Ja, maar ik denk dat je niet heel erg bang hoeft te zijn, want de meeste mensen komen niet met hun blote huid in dit soort wateren. En ze zijn dus relatief zeldzaam. En als ze wel zouden bijten, doet het en geen pijn en hou je er niet iets van aan over. Dus je hoeft daar niet echt bang voor te zijn. En net in de hand leek het een beetje een donker beestje met niet al te veel kleuren en patronen. Maar als je hem dan nu zo op macrobeeld bekijkt in het water, Schitterend. ja, dan zie je die mooie streep en al die blokjes daar zo op de zijkanten. En dat rodige, dat is volgens mij echt bloed wat daarin zit. Ja, en als ze wat groter zijn, zie je dat wat minder. Dus deze is ook wat ietsjes doorzichtiger dan een wat groter exemplaar. Maar je ziet wel dat prachtige patroon. Ja. Ja, dat is fantastisch. Als je ergens door geparasiteerd moet worden, dan maar door de schildpadbloedzuiger. Doe dan maar de schildpadbloedzuiger, ja.